Zullen we even zien wat het eigenlijk is? Je hebt mal. Kom maar. Oh, nou ja, dat is genoeg. Dan ga je dat kunnen nou net weer die. Dit zou je dat kunnen. Oh, skin ik het even van. Nou, doe dat maar niet, dat is heel goed. Dat is correct, hè? Natuurlijk, zeg dan. Goeiemorgen, een naaie daaienaaien. Ik vernam die al achter. Wat gist u je dwang met squallenzaak? Squallen reetrieden. Squallen reetrieden. Naar de ijshal in Ljouwert, hè? Aan de squallenklos. Klasse reetrieden. Ja. Ja. Heel leuk. En we hadden alle redens uit vet. Ja, Hildo en ik in mei. We zijn rieden. En hij gaat op werk. Hij gaat om het werk, ja. We hadden redens uit vet. Vakken had ze even sliepen van zaken. En ik ben heel benieuwd. We zullen zo shit nog kennen. Dus zit het eigenlijk wel leren tegen je. Dus een soort van les krijgen, denk ik. Denk ik wel. Ze wil je wijs dat je een beetje vertelt hoe het maakt, zo net? Maar ik weet hoe het moet. Maar ik is echt. Hij dan niet krijgt niet lang. Ja, maar ik is altijd dat ding wil leren. Toch? Ja, we gaan lekker pakje aan. Mofkes mee. Helm. Redens. Skibroek. Nou, en hij zei het valt wat tak wat geld, hè? Als je een beetje bezig bent, valt wat tak. Dan mag ze wel per se een helm op haar en mofkes. Dus dat gaan we opzocht. En ik ga wat leuks van Hildo. Maar dan hebben we wat knutselspullen. Hildo hier nog wat popjes uit, zag Hildo? Ja. En een drinken. En die drinken mij, men had pedrufjes mij. Dus dat komt wel goed. Die van nu weer is direct wel. Dus, nou, ik ging daar net filmen, maar ik zal wel even wat foto's maken en films met de telefoon. Is het vol? Nou, dan hartstikke 2 stuk. Oh, dat is best genoeg. Dan zet je hem hier nog even aan en dan gaan we op naar de ijshal in Ljouwert. Via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Dit is mooi hier, was zo dan, hè? Ja. Oké. Du bist nog nooit bij een ijshal West, denk ik, of wel? Nee. Nee. Ik echt mij. Ja, dat is echt mij, hè? En mem geeft mij. Ik wil eens even zien wat er al hier is, hè? Met zaar. Nee, dat is niet mooi. Oh, Zo, Au, au, wel weer au. netjes. Zo? ja. Nou, best toch klaar. En zullen we de tussen poetsen? Zaken, doe best aan de beurt. Doe eens juist direct de kappereel, dat toch? Die is mem hier, hè? Bij de tondeuze. Dat had zo'n bord als tondeuze. Die zit niet hier er als keer. Ik zei, ik ben blij dat het een echte tondeuze is. En dan pakten ze die van Heitut. En waar niet aan. Ze kan ze skeren zeggen. Nou, wat mem nou? Bij Waantelet, bij meester. Bij Waantelet, bij de ijshal. Ik denk dat we echt dat spul in. Hoi, men pakt een elastiekje. En Hildo is er ook. Hallo. En wat is ze? Denk ik zo. Ja, wat is hier nog meer? Hilak, gel, kam en water. Nou, Dat is mijn weg. daar hebben we hier alweer. Die meester dekkenoetje, hè? Ja, die had een heel groot. Die Heel heeft lang. misschien zo'n rondje. Ja, cool. Doen we een tussenpoetsen en dan gaan we. Ik haal dus poest. Nee, dat was de tussenpoetsen. Nou, super. Maar ik nog wel. Nee, doen we hier nog een tussenpoetsen, meid. Ik ben nog maar krijg bij Guam. Hoe we dan net uit te spuien, hoor. Haast best snat hier. Wat is dat altijd wat, hè, Biddy? Ja, maar hartstikke leer. Maar als je niet spuit, doen we dan de voorkant van de tussenpoetjes met hartstikke leer. Met wat op. Hé, jong. Kun je weer zijn, je zeg maar, ik kan dat niet. Maar als je dit spuit, doen we dan de tussenjes. Nou, de kiesjes gaat naar een goed in. Dan je kan pas op. Een beetje aan. Ja, goed, zo'n beetje ja. Dan kan je onder snacken en daar weer. Nou, dan mij staan we hier spuien. Wauw, zoekerskin ben ze. Zoekerskin. Zullen we even zien hoe het eigenlijk is? Je hebt mal. Zullen we dan bij die big bro? Wat doet er nou weer? Waar is hij? Wat nou? Wat gebeurde er? Balkwiet, denk ik. Oh. Hatsé. Nou, ik nog maar even een paar mofkes van Hildo mij. Helm, skibroek, redens. Watersgoed. Nou, ik ga verzekeren hier toch maar een pamperke voor Hildo mij dan. Je weet het net. Ze is wel droeg, maar het is daar in een oorplakje. Dus ik ga nou ook een pamperke on in. Maar in het algemeen, als ze dan een pamperke on had in de auto, jouwt ze echt nog wel van, ik maak nog pissen en dan bloot ze nog droeg. Dus dat is super goed. Maar ja, in zulke soort situaties ging ik op safe. Nou, wij gaan die kant op. Nou, we binnen weer thuis. We hadden beestje hier. We hebben heel veel eikens, hè? Ja. Jeetje. En we zullen nou even zien wat in de brievenbus zit. Zullen we even zien? Ja? Van mami. Echt hier? Nou, pak het. Ja. En deze.
Slag het dat? Ja, dan gaan we. Nou, reetries weer echt super leuk. Wie het er koud bent, Nildo? Ja. Beetje, hè? Voel wel wat, hè? Maar nou, Zaken moest eerst weer heel wat wennen. Ik dacht echt van, wow, hij kende hem weer. Maar echt, na 2 rondjes hield het weer helemaal te pakken. Dus, maar hij vond het echt heel leuk. Hij zei, oh, mam, ik wil vaker. Nou, ik zei, je gaat sowieso nog 3 keer met squallen. En misschien dat er aan nog wel even een keer weer mij Jelke te reetrieden kan. Dat hij zijn knibbel aan opereren en weer reetrieden kan. Of ik ga een keer met hem heen, dat kan ik. Want hij voelt echt heel leuk. Dus ja, een groot succes. Ik liet je hem aanspreken wat foto's en filmpjes van de morgen. Wij zullen eerst even eten. Wat zullen we eten? Een eiken. Bakken of sieren? Bakken. Bakken. We gaan een eiken bakken together. Gaan we doen. Zo, het even warm worden en dan kunnen we bakken heen. Nee, ik mocht toch goed erin doen. Oh. Was het bij de volgende? Ja. En was die aan op ballen of was die zoutpieter? Zoutpieter. Oké. Ja. En zo. Kijk eens. Nou, die is klaar, Hilda. Ja. En die beetje awkward. Maar weer van mij, maatje. Nou is toe de boete erin dan, hè? Ja. Potjes schiet, hè? Kom maar. Oh, nou ja, dat is genoeg. Ja. Dus eigen hintjes, hè? Zo. Die zijn maar plat. Zet ik al iets een stukje dapper in. Dat vind ik net zo lekker. Doe je? En nou, visje kruiden. Die ik even stikken. Ik heb hem houden. Zeg maar geen, hè? Dan krijg ik dat dapje er nou net uit, jullie. Dit zou je dat kind. Oh, kan ik het even doen? Nou, doe dat maar nog eens. Heel goed. Nou, let er eens. Maar je had ook je zin in, hè? Je wil graag erin blijven. Oeh, lekker. Dat met me wat ballen. Ga met me uit smieterke, hè? Lekker eten, meid. En hoe smaakt het er? Lekker. Mooi zo. Zo. Nou, we gaan het eten weer op. Ik zal nog even een biersmoerenvlier hellen, want nou, Ilde die weet wel van griem, zeg maar. Maar dan hebben we niks. Even alles nog wat op feestje. Er lijkt meer onder de tafel dan in de molen, denk ik. En alweer klaar. Maar ik zie dat cactus ook wel thuis aan het wetter. Dus hoe net volgt, maar die maakt wel zo nog een dag wetter. Dus dat zeg ik even doen. Oh, zoet skande weer. Die is zo mooi gegroeid. Hier nog hier. Zo, tada. En zoals beloofd, nog even de foto's en video's van Zaken zien. Retri-avontuur van de morgen. Check ze maar even. Oh, Sjaki. En die stil. Nou, Ildo ga ik even lekker op bed. Ik die krijgt even knipperen. En wij gaan binnenkort weer Sinterklaas op het werk, bij de omroep. En vader hier heb ik al die mooie dozen inpakt. En van de omkleding. En dat ging ik nou verder aan. Dus even lege dozen inpakken. Ja, er zit niet het moois meer in. Maar ik hield een beetje opsparen. Even voor het zicht, dat liep het aan zo mooi naast de Sinterklaasstoel. Dus even wat inpakken. Nou, en ik hier nog de grote dozen van Ilde haar fiets hoor. Dus dat is wel een hele mooie grutten. Dus die ging ik eerst aan. Dat vult het meeste. Nou, er gaat heel wat papier omheen, denk ik. Maar dat is heel shit. Ja, eigenlijk kom je een peerhand te kwart, jongens. Maar ik doe mijn best. Kijk. Oh, ik ben helemaal hier kan. Nou, dat vouw ik aan wat doen. Nou, je ziet het handigt me super goed. Ik denk, ik pak een mooie grote tape, dat wordt wel goed, maar ik weet net. Oké, nou, zo ziet het goed. Ik denk toch dat ik aan wat lichtste tape pak, jongens. Daar zie je. Ik had zwet nog wel overal. Feestje. Pas krijg ik net natuurlijk, zeg dan. Kijk. Ik pak toch maar een negerol, dat past me beter. Maar dus ik krijg wat oorsjurk. Oké, dan hebben we toch best gedaan. Wie het begintje dan nog ergens, jongens, hè? Een stukje reden tussen. Ik ben direct weg. Kijk, alle neigen. Oh jongens, ik ben echt aan het vermaken. Nou ja, steeds. Boog
aflevering 268. Dit is het begin van de tijd. Oh joh, ik ben er ook klaar mee. Ik ben er maar kijken. Wat hak je weer op de hals? Ah ja, haalt het al je kleren en die bandje weer al je helemaal geleerd. Dan is het echt wel leuk, maar het is altijd echt wel een heel geheist, 4 december. Nou, ik ga wel eens netjes in pakken, maar ik wil net dat de band heel split niet. En dan kijk ik maar van u. Oh, je split echt in toestukjes. Nou, ik ga je kleren. Tadaa! Wat luistert u te lezen onder de wereld? Die heeft van ja, dat is een nep cadeautje. Ieder die komt aan van bed en die denkt dan van, wat is dit? Dus maar het aan maar een goed opbarretje, denk ik, want dat vind ik wel een beetje sneu. Maar nou, hier weer. Nou jongens, fjouwer inpakt. Diezelfde, nou ik geloof dat ik dat maar even gebeurd laat, want al die gekke hoeken en randjes, nee. Ik ben saai is wel even klaar. Misschien ook later nog ergens een orendoos of vind ik die nog inpakken gaan. Ja, en hoe groter, hoe mooier natuurlijk, maar dit is een hak maar. Ik zal eens even een plakje aan wat de bands net vinden kennen, want dat vind ik een beetje sneu. Zit er niks in. En dan, ja, dat maar lekker weer. Ik zal even een maandje wasknap. Dan is Ildo aan ik alweer redelijk gauw wekker, denk ik. Zaak komt aan thuis, die hier in de holler. Want ja, hij is druk aan het sparen voor de PlayStation. En nou, het is natuurlijk lastig van zo'n jonkie om te sparen. Hij had zin vrij op zijn jeetje. En nou, hij doet je wel eens wat klusjes in de huis. Maar hij doet ook 1 keer in de week een klusje van, nou, jij oerke tot een oerke. Bij mijn heid op het bedrijf. En hij vindt het eigenlijk best ook wel leuk. En ja, zo vind ik echt, dan leren ze ook een beetje van, hey, wie kan het altijd alles maar krijgen. En we gaan afsprutsen dat hij de helft bilkensparren had. Dan betalen wij de orenhelft bij. Nou, en ik kan hem vertellen, hij is er haast. Dus ik denk, nou ja, dat hij over 2-3 weekjes, dat er altijd nog teruggaat, maar het werkje, dat er een heel lijn is. Ja, ik merk dat dat voor hem ook wel echt een goede druwveer is. En dat hij ook heel grutsk is dat hij een klusje al rond had. Dus net alleen nog het feit dat er een pissint van kreeg. Maar vooral het feit van, hé, dat ga ik toch maar even zien. En dat er ook heel grutsk vertelt, hé, ik ga de hele buszak uitstafzogen. Of oprommen. Of ik ga de loods omvegen. Dat er dan echt een beetje groeit, zeg maar. Dus ja, eigenlijk 2 vliegen in 1 klap. Nou, en wij zijn wel net langer dan een oren. Hij is nog wel iets. Maar ik ben wel blij dat hij een beetje de fanatiek is. Ik bedoel, ziekjes het Sint-Burg maar eens. En ja, de ben met dags leren dat ze, ja, was ze iets keepje of iets haar, dat ze daar wel wat verdwammen. Dat net alles vanzelf komt. Dus ja, hij kreeg het natuurlijk van Omke Tjibbe van elke goal €1. Nou ja, dus dat hartstikke mooi. Ik zal even wasken opvouwen. Ik zie hem aan zijn weg. Nou jongens, en nou zo ik dwaande mij de surprise van zaak. Ik wil hier eigenlijk nog wat mooie maan van meidje. Maar ik krijg een berichtje, ik krijg koffiedrinkers. Nou ja, koffie, pling, dat gaat goed. Dus dit maakt maar even een andere keer. We hadden het hier toch gelukkig. Ik ga een heerlijke pot koffie zetten. En nou ja, ik krijg dus bezitten. Dus van jou rond ik deze vlog aan. Ik zou zeggen, film inpakken. Nou, echt net zo leuk van Sinterklaas. Of oren cadeautjes, grutte pakketjes. Krijg zoals bij. Zet het even hieronder, want dan ben ik net eerst. Want echt weer jongens, het zwetst je nog steeds op het gebed van die grutte inpak tafereel. Nou ja, en voor de rest zou ik zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. Want een night vlog.